Bruxelles. Je mocht op mij kloppen. Je mocht mij ruiten ingooien, mij in brand steken, zeggen dat ik stink, mij niet begrijpen of willen verstaan. Zeggen dat je mij lelijk, mos vindt. Je mocht mij uw rug tonen, ton derrière, je mocht mij trachten te verdelen in al mijn aan elkaar grenzende, in elkaar overlopende of aan elkaar haperende delen. Zo hebt je mij nu eenmaal gebouwd, op mijn moerasdak was. En zo loopt gij kriskras door mij. Ik zie u komen, van u overal en ergens. Soms zijt gij zelfs van hier. Dan komt gij van u dichtbij in mij. Mijn vorst, mijn Ixelles, mon centre-ville, of zoals de dichter zegt, de historische binnenstad. Les Marolles, Molenschaar en Etterbeek, Matongé, d'Avenue Louise en Patati, Patata, Anderlecht, Saint-Gilles, Jette, Saint-Jos en al de rest. Je hebt mij in zoveel verdeeld dat ik het soms zelf niet meer weet waar ik ben in mij. Ik hoor u spreken en zwijgen, roepen en tieren, blijten en met uw banden gieren. Hij spreekt al mijn talen, door en over elkaar, te me mélange, al mijn geuren en kleuren, gamins en madames, heren met schone kleren en dikke voituren, hoeren met chique talons en boeren met plastrons. Mensen die je niet ziet, mensen die je niet ziet. Maar evengoed, Katrien van de kaaswinkel van de Rue du Midi en de vieren beenhoren van Olbrechts aan de KVS. En al die van wie ik de naam niet ken. Ik ben u gewend. Ik heb u altijd zo gekend. Ik, uw metropool, uw metroboulot, dodo, lat, relatieplaats, ik uw thuishaven, uw geboortegrond. En ja, af en toe voel ik uw drang mij te veranderen. Je legt mij aan en uit. En ik weet dat je mij au fond gerre ziet gelijk ik ben. Alors écoute-moi, mes citoyens bruxellois. Kuist mijn straten, vermaakt mijn stenen, schrijft mijn brieven zodat alle man ze begrijpt, organiseert mijn feesten. Verbind mijn wegen, mijn gaten, mijn talen, wees het één, Brussel. Want was en al oud, ga zat van ma en ik zijn van a. Uw stad, ta ville, ta Bruxelles, la belle. Zee mijn geire en moi.